hier vandaag te rappen. Niet zomaar, maar jullie hebben ze wel wakker te klappen. Let's be champion, de Marokkaan, no act. Je ziet me hier toch staan, ben je een racist, vrienden aan de man. We leven in een heel raar leven. Alleen maar de oorlog die de wereld doet breken. Geen sprake van vrede. Altijd die schietpartijen, altijd die doden. Altijd die oorlog tussen de joden. Kijk naar de Verenigde Staten, die Bush is echt om te haten. Hij heeft de Palestijnen zwaar overvallen. Hoe zou jij je voelen als het zo voor je ogen neerknallen? Een moeder met haar zoon, die pas geboren is. Daarna moest ze meer naar de mis. Op straat, overal een crimineel. Nee, het is er niet zomaar één. En mensen denken het is altijd een Marokkaan. No hand, we hebben het verkeerd gedaan. Er zijn geweld, dus ons wel spelen, ik kent het wel. Chakotske trek, en ze zijn met z'n velen. Maar kijk dan naar de anderen die zitten te leren. Hun ganse leven zitten te streven. Ze willen allemaal iets bereiken, dus geef ze nou een kans en laat ze voor strijden. En zeker bij jullie met Mskine. Ze is de vrouw waar ik van hou. Maus, ik blijf je trouw in het nauw, want ik hou van jou. Elke dag maakt ze me blij. Elke dag maakt ze me een lekkernij. Dankzij haar sta ik nu hier. Is mijn leven een lekker druppeltje bier. Dus doe wat je moet doen. Dan eindig je met hele doen. Dan kan je nog zoals ons, een echte kampioen. Wesh, wesh. Kusje de west, deze speedy hero, wat je vertellen. Hij zijn leven heeft geleid en misleid. Met speed is aan mijn zijde, klaar om te strijden. Als je weet wat ik bedoel, met deze beste boel. Mensen op straat zien me nawijzen, terwijl ik de heer zit te prijzen. Ze lachen me uit, ze gaan op me jagen. Ze zijn aan het wachten op de einde van het dagen. Wanneer we zitten grond en gaan jagen. Terroristische dagen zijn voorbij. Kijk goed en luister naar mij. Dit speedy rap is niet te doen. Ik doe het niet voor de doen, maar voor de waarheid. Die zijn vele onder ons kwijt. Al wordt maar het pijn in mijn hart en mijn ziel. Kom op. Wat doe even normaal. Ben ook maar een mens zoals jij. Geschapen door Allah en alleen maar hij. Mijn ouders mogen ze het paradijs betreden. Met alles gegeven in het leven. Allah, ik hou van hem. Mams, paps, ik hou van jullie. Speedy uit 2006, Express 3, kom op.